Naast après-ski-leraar ben je ook nog iets anders volgens mij. Ja, glazenwasser. Ik heb een schoonmaak- en onderhoudsbedrijfje. En dat van de glazenwas, dat is ook verwerkt in die aardige après-ski-leraar. Ik heb hier zoveel gedaan, dus heb ik gekropen, dat wil je niet weten. Maar ja, dat glazenwassen, dat doe ik al 30 jaar. En ja, mijn schoonmaakbedrijf, dat hoofdzakelijk is dat glazenwassen. En ja, dat is natuurlijk een mooi beroep. Maar, wat ik wel aangeef ook in dat nummer, in de winter is het afzien in de kou, de regen en de sneeuw en de vorst. Wanneer komt er een album? Ja, dat zou nog een keertje kunnen. Ja, er moet eerst nog wat nieuw materiaal worden opgenomen, wat nieuwe ideeën erover. Ja, god, wie weet komt er ook een album mee. Je weet maar nooit. Ik heb mijn inkomsten natuurlijk van mijn schoonmaak- en onderhoudsbedrijf. En als je nou echt fulltime zanger wil worden, ja, dan zul je daar ook fulltime op moeten storten. En ja, dan moet ik mij eigenlijk in tweeën delen. Dat wordt een beetje moeilijk. Dat glazen wassen blijft ook zo leuk. Ja, dat wel. Dat hou je, ja, je houdt de binding met de mensen, je houdt de contacten. Ja, toch je vrijheid. Je kan zelf bepalen wanneer je gaat, wat je gaat doen. Ja, dat doe ik al 30 jaar, dus dat schaf je niet gauw af. Of je moet de ladder niet meer opkennen, dan wordt het anders. Hoe krijgen ze meer info over jou? Ja, dan kan je me boeken of je moet me even bellen op 06 53 77 60 48. Pak even pen en papier, zal ik het nog herhalen. 06 53 77 60 48 of ga naar renfor, REN, FOR, apenstaartje, hetnet.nl. Dan kan je me boeken.